Het waaide uit een hele storm, zeg maar in de kustgebieden betekent een hele storm. En dan had het waar toch een roeg karakter. En dan lijkt het meer op jest of maaitijd. Maar het is nog heel tijd maaitijd. En dit waartype past ik bij de maaitijd. Wel, joen en vannacht betekent rein. En vannacht een kille nacht, maar zo'n 3 graden. Ja, de dikke jas kan wel aan. En vannacht blijft het ik uit terug rijden. Letter vannacht stevige buien. En de wind die zal ik nog altijd een stevig wezen. Uit het zuidwesten mooi, ontwesten. En die is krachtig onthut. De huddewind natuurlijk in het kustgebied. En de morgen, mensen, morgen beginnen we met een aantal buien. Daarna wat ruim en dan komt die zin ik weer eens even te vastschieten. En dan wordt het al hier wat beter. Nou ja, als we naar de temperatuur zoeken, wordt het minder. Zo'n 9 graden. Ik werd een kille dag de winterjas aan. En de wind, matig ontkrachtig, betekent nog hut in het kust- en watergebied. En die komt dan uit zuidwest ontwestwaaien. Dan zetten we terug naar de joentijd in de nacht. En dan komen we toch misschien nog wel een paar buien zien, of buikjes. En een temperatuur om er bij de 2 of de 3 graden heen. En als we dan op buikjes gaan, is de kans op hier te sneeuwen het hier en dan uitsluiten. Zeggen we vanuit naar het lange weekend. Goede vrijheid, jawel. Dat wordt een dag mooi redelijk wat zinnen. We kunnen er wel op uit. En een buiken, misschien een buiken. En de temperatuur, 11 graden. De wind uit het zuiden waai, matig en vrij krachtig. Dan sneeuw, een meer waardag, betekent rein en een temperatuur om er bij de 10 graden. Sneeuw, een paar buien en zinnen en een matig en krachtige wind uit het zuidwesten waai. We moeten morgen maar weer even in het peesgewaar zien.